De meeste schilderijen van Jopie Huisman hing je in het Jopie Huisman Museum in Warkum. Voor de enkele werken die op de vrije markt aanbieden worden, maar daarom flink betellen worden. Bedragen van tienduizenden euro's binnen daarbij geen uitzondering. Maar zoon Jacob Huisman wist net wat er zeggen doet er een advertentietje kwam van de verkoop van de schilderijen van zijn huid. Want een van de schilderijen die ongeveer waar, hing het bij hem zelfs thuis aan de morgen. Ook van andere kunstwerken is er 100% zeker dat het om vervalsingen gaat. Deze heb ik 13, 14 teruggekocht bij Christie's in Amsterdam toen. Nou ja, dan neem je hem even mee, laat je vader zien. Oh, wat geweldig, wat mooi dat hij er weer is en wat leuk zo. Nou ja, en nou kom je hem weer tegen eigenlijk. Maar in principe zou het zo wezen kennen dat je hier ooit 12 van maken had. Dat zou je nog kennen eventueel, hè? Ja, hij maakte nooit precies twee dezelfde, precies hetzelfde, weet je wel. Dan was er een die was dan zwart-wit en dan maakte hij hem na en dan kleurde hij hem in of zo, weet je wel. Dat vond hij dan nog wel leuk. Maar identiek, hij maakte eigenlijk niet twee stukjes papier naast elkaar en tekende hem helemaal precies na. Dat heeft hij nog nooit gedaan. Jacob Huisman zei dat er de namen weet van de meesten die de valse schilderijen te keep aanbieden. En had nog onjefte die hem bij de politie. Hij wil boppen dat de veilinghuizen beter controleren of de schilderijen van Jopie Huisman die aanbieden worden wel origineel binnen. Ik vind het wel een knullige boel eigenlijk wel. Het is gewoon op geldbejag. Ze hebben alleen maar geld uit en het verkopen mooi. En het zal een worst weten of die echt of niet echt is. Het veilinghuis liet weten dat het mogelijk valse schilderij voor eerst net veild worden zal. Toch wordt er net twijfelen aan de originaliteit, omdat het werk van een familielid van Huisman afkomstig wezen zou.